Bas van der Zwaan, goedemorgen. Ja, ik heb er een paar telefoons dus. En wat is ook een naam? Gerda. Gerda. En Gerda is bezig met? Jacqueline. Jacqueline. Jacqueline is eronder. Nee, die wil niet te filmen. Ja. Gij zit aan de poets. Ja. Dat is ook beroep. Ja. Is dat leuk? Heerlijk. Dat is echt geleerd. Nou ja, er zijn ook genoeg mensen die denk ik met iets minder plezier hun werk doen. Oh, wij doen het met plezier dus. Anders is dat echt niet leuk vond. Want dat deed je echt niet meer. Maar die doen het al voor 94 dus. En wat doet je het nu? Toen ik dan alleen de flatten. Heerlijk vind ik dat. Lekker. En nu ben ik toevallig met 12 maanden, maar normaal werk gans alleen. Respect. Want dat is denk ik, het is lichamelijk best pittig. Zwaar. Ja. Heel zwaar. En, maar wat is dan de charme van het poetsen? Ik vind gewoon de vrijheid wat ik heb. Ik heb contacten met de mensen. Heerlijk is dat. Ik kan bij iedereen, dus ook mensen, sommige mensen van in de huizen wonen. Die ken ik dus ook. Ik zwaai op ze dus. Dus dat is heerlijk. Dus, Want ik kan me voorstellen dat er... ik zie dit tot mijn 68 doen. Dat moet ik erbij zeggen. Nou, de vraagt een dame nooit nog de leeftijd, Nee. maar... 54. Ik heb er al geen problemen met, eerlijk gezegd. Ga je nog altijd goed? Ja. Hoe laat ben je vanmorgen opgestaan? Tegen 4 voor, 5. Ik ben ons gewoon 6:15 ben ik dan hier. Ik moet mijn materiaal pakken en alles. En dan begin ik. En tot 1 uur en dan ben ik klaar. Woont ze in Stijn? Nee, ik woon zelf in Beek. In Beek? De kamerflatten. Die zitten dus in een sjaaltje van het renoveren. De woont zelf ook in mijn flat? Ik woon zelf ook in een flat. Maar met mijn eigen flat doe ik dus niet poetsen, hè. Maar dan komt iedereen dan dicht toe, hè. Dat hou ik niet van. Dus, Nee, maar ik neem aan in die eigen woning dus ze bal poetsen. Natuurlijk. Dat zou, maar ik moet wel zeggen, morgen begin ik, vrijdag ben ik goed gepoetst. Dan doe ik de weekend zal ik niks poetsen meer, dan ben ik goed gepoetst. Wat doe je in de weekenden dan? Wat vindt Dan ze ga ik naar mijn vriend. Aha! Dat is van leuk. En waar woont hij? Ik gooi. In Ekeldorf. Oh, lekker op het dorp. Ja. En wie lang is ze daar al? September 16 jaar. In Italië leren kennen. Aha! Dus, Op vakantie? op vakantie. Anders kom ik toch niet. Hij komt in een bek en ik kom in een Ekelooi, hè. Nou ja, het was geen poetsklus in Italië of zo. Nee, even lekker op vakantie geweest. Heerlijk. En ga je ze dan ook alleen op vakantie? Ik ga nu alleen op vakantie, want hij gaat niet meer. We hebben hem omgekald toen de tijd, maar ik ga hem de andere jaar gewoon niet lekker op vakantie. Maar hij is niet zonder vakantie gingen. Nee. Ik ben gewoon hem naar die frontje waar, maar ik sluip iedereen aan. Dat is ook de reden waarom ik met de bus ga. Ga je ze dan met zo'n gezelschap mee, met allemaal Ja. alleenstaanden of zo? Nee, gewoon dat het al geleden en dan vraag ik gewoon als ik mag aansluiten ja of nee. Kunnen nee zeggen, kunnen ja zeggen, ik pas me dan wel aan. Volgens mij kalst toen met iedereen, of niet? Ik ben aan de moelag. En de moelag. Ik ben echt in de moelag. Wat een energiestraf die goed. Ja. Heb je dat altijd gehad? Nee, ik ben verheugd op die toespraak, dan word ik stil. Ik ben de hand ben ik goed gekomen. Ja. Nu houd ik mijn woord niet meer. En wie bent je in de poetswereld terechtgekomen? Ik heb eerst op een naaier tegengezeten. Een naaiatelier? Ja, en toen is dat toegegaan. Toen heb ik het eerste wat ik gezegd potsen. Dat is het eerste wat ik doe. En dan 4 maanden ben ik gaan potsen. En 34 ben ik dan gaan potsen. Heerlijk vind ik dat. En dit werk wordt denk ik veel lui de neus voor ophalen. Ik zeg over dit werk, die is er niet meer. Want het is een ander rond onze leeftijd. Dus wij willen dat ook doen. Ja, kantoren zwallen, ja, maar voor dit wil geen meer doen. Maar ik vind dat heerlijk. Hey, en ik vroeg dat wel eens dukker aan lui die in beroepen werken zoals dich. Hoe leuk is het om dan even met, ik ben de moeder, met mensen die bijvoorbeeld in dit soort flatjes wonen, mensen op leeftijd, die misschien de hele dag nemen zien om door even een prutje mee te maken. Stel ik me dat dan goed voor? Ik kan meestal altijd wel. Ik moet dan wel langer werken, maar dan zeg je, dan ben ik dus ook zelf schuld. Ik weet dat ik dan langer moet werken. En ik vind het zelf ook leuk. De ganse dag de moeder, ik ben een moeder, ik ben een moeder. Ik heb er niks aan doen. Maar kom ze lui tegen, die eenzaam zien? Ja, dat weet ik niet eigenlijk, want ik zit altijd dezelfde lui. Ja. Maar dan is immer altijd dezelfde tito's in die flatten zit. Ja. Dus dat is ook altijd dezelfde lui. Ja. Maar dan hebben ze ook lui, die moeten dan doorlopen. Oh sorry, zeggen ze dan. Moeten doorlopen. En dan krijgen ze de waardering.
Dat is dan de waardering van Chris. Ze liet dat gewoon zeggen. Zo van, het ziet er altijd spik en span uit. Ja. Want mij is het alleen maar de slechte dingen. Maar als je dan een slechte dag hebt, dan zet ik dat ene na. Ene dat is goed kapot, dan is het de ganse dag weer goed. Dus over het algemeen krijg je eerder de negatieve dingen te horen dan de schouderklopjes. Ja, dat is normaal gewoon. Maar daar heeft ze ook een dikke huid voor ontwikkeld Ja, door de jaren. soms gaat dat goed en soms gaat dat niet goed. Ik op mezelf ook met mijn vel zit, dus een merendeel gaat dat wel, ja. Dat moet je zaken weer. Ik heb niet groot problemen, dus... Heb ze kinger? Ik heb geen kinger. Geen kinger. Ja. Dus daar is in principe vrij om te gaan en te stomen wat ze wil. Ja, dan moet ik 33 uur werken. Ik zit 33 uur in deze flatten. Ik zit 4 dagen in Steen en dan zit ik woensdag zit ik in Gleibek en Neerbek. En dat is goed te doen. Ja. Hey, en waarom woont jij eigenlijk niet samen? Ja, ik vind het wel lekker zwaar. Ik zeg altijd, wat wie dat zeg? Door de week door naar laten wat ik wil. En vrienden beginnen aan te passen. Wie moet zich het meeste aanpassen? We doen het samen, maar als er een vriend daar is, dan zijn we ook een dag langer vrienden zijn we ook bijeen gaan. Dus soms komt hij wel eens op. En wat doet je samen? Veel gewoon samen winkelen, veel gewoon lekker samen jatsen. Jatsen? Jatsen een bezoek, als een bezoek dus. Of gewoon op een terrasje zitten, mensen kijken? Nee, daar helpt hij ook niet van. Dat is eigenlijk een ouderwets. Een boerenjuk de kunt hij van. Maar dat hij dan nog wel mee gaat jatsen? Ja, dat is toch goed? Ja. Dus dan krijg je nog wel mee? Ja, ik ga met hem met. Want ik heb zelf geen rijbewijs. Dus ik stap trainen. Dus en dan zul ik wel goed komen. Maar ik ben wel mijn lessen te volgen, dus het rijden. Want ik wil toch nog die rijbewijs gaan halen? Ja, ik heb er tussentijds iets overgehaald. Dus nu gewoon ik langzaam naar de examen. Dus we hadden niet uit, maar ik wil dat langzaam opbouwen. Dat ik dan nog eens samen ga. Maar wie duist dat in godsnaam dan? De scooter. Oh, het scootertje. Ja. Ah, de scooterrijbewijs had ze wel. Ja, dat heb ik wel. Dus, En dan ga je met het scootertje overal naar die plekken waar ze dan de spullen op kan halen? Want ik neem aan dat ze dit niet achter de scooter nee, dat blijft gewoon op een plaat staan en ik heb overal mijn materiaal staan. Ja. Dat is het wel. Dus als je het moet hebben, dan de kantoorpalen of mailen, dan komen ze het materiaal weer brengen. Is goed poetsen een kunst tegenwoordig? Tegenwoordig wel. Maar dan moeten ze ook echt alle hutjes metnemen, want de lui let er toch soms erop. Dus we zitten ook wel de meeste lui zijn dan wel reëel. We krijgen niet veel tijd. Hè. Ja, overal wordt... Als er wordt bezuinigd wordt, eerst op het poetsen bezuinigd. Ik zeg altijd, zo goed maar kort mogelijk, maar wel van de grond af verder. Dus dat kijk ik het dan. Wat bedoel je ermee van de grond af? Als het eerst 10 cent kost en dan krijg je bijvoorbeeld eerst 9 cent, dan gaan ze het niet met de 9 cent, maar we moeten wel precies hetzelfde minder tijd met hetzelfde kwaliteit leveren. Ja. En dat lukt niet altijd. Hoe zijn deze flatten? Ja, zuiver. Dus als ik zo werk, eerlijk gezegd, is het gezicht erop. Want ik hoef niet te hard te werken, want het is allemaal zuiver. Maar als je nutte flatten hebt, dan kun je ze halen aan het werken. Ja. Het is een kwestie van B-hal ook. Ja, aan de bewoners, hè. Ik ook geld wel aan de bewoners. Zie je het ook bij jou, dat is voor ons ook een eitje daar. Dus ik ben om 4:15 opgestaan. Ja. 1 uur is feierabend voor dich. Heb je dan niet tijd om ergens een tasje koffie te drinken? Oh ja, ik heb een pauzes, hè. Ik heb gewoon pauzeplaatsen, hè. Pauzeplaatsen? Ik bouw van alles aan en dan zit ik ook eerlijk. Maar dan ga ik ook naar de wc, ja. Want ik zal ook naar de wc moeten. Maar dat is ook bekend bij de olevering en ook bij het bedrijf. Weet je precies waar je moet houden. Ik kan in principe altijd uithouden. Ik heb de kar staan. Of ik moet hem verstoken hebben. Dus de gas overal die pauzeplaatsen bij mensen toe? Ja. Leuk. Ja. Anders moest op de koude steen zitten. Maar we hebben wel aanspraken met de lui gemaakt. Geet het niet, is het ook goed. Maar nu ga ik gewoon door. En dan kan ik ook wel eens anders naar de wc gaan. Ja. Maar ontwikkelen zich toch ook wel eens vriendschappen uit? Ja, toch wel. Dus officieel mocht dat niet. Maar ik geen band met de lui hebben. Maar ja, de crisis die geen jaren zit. Ik zit hier van 2009, Chris in de band met de lui. Ja. De Chris dus ook veel terug
van die werk. Ja, maar dan moet per plaats zijn koppels de 60 jaar getrouwd en dan geeft ze de bats aan en dan is ze feliciteren. Want ja, vind ik, mensen ook als een gestorven werden, dat aan de glijst toch met. Ja. Dan is er toch mensen onder de mensen. Ja. Nou is het is een beetje fris, maar op zich lekker weer. Ik vind het warm. Ja, ik ben continu in beweging, hè. Wie duist dicht in werk als er bijvoorbeeld sneeuw leed? Dan hoeven we het niet na te doen. Dan is het te koud en dan hoeven we het niet na te doen. Dan hoeven we gewoon het extra liegen dan, hè. En ijs? Dan hoeven we het helemaal niet na te doen, want dan is dat is niet goed, hè. Want dat bevriest het binnen, hè. Oké, dus dan is het gewoon een kwestie van vegen. Het is eigenlijk ook altijd een kwestie van goed vegen. Dat is eigenlijk bijzaak. Ja. Vegen is gewoon het belangrijkste. Hoe lang zou ze zelf dit nog doen? Niet tot het 60. Dat zei ze net al. Hoe lang weet ik niet, ik hoop dat ik lang kan volhouden. Maar dat weet wel goed hoe lang het vol kan houden. Maar als ik vakantie heb en ik kom weer, dan heb ik dinsdag spierpit. Haha, ja, dat geloof ik. Loop ik geen trap meer. Dat geloof ik. Maar ik doe het met plezier en dat is het belangrijkste. Ik denk, dan moest met plezier komen werken. Ja. En wanneer pak je vakantie meestal? Stemmer. Dus ik heb een pas achter de rug gepast, ik ben pas voor 2 weken bezig. Maar de spierpijn is weg inmiddels? Natuurlijk, dat is maar 1 dag. Ja. Gewoon, dus is er alweer over. Waar was je geweest? Ik ben even geweest, ik ben naar een dagelijks werk met mijn jongste zuster geweest. Oh, oké. Want dat doen we maar 2 weken. Jatsen? Ja, nou, de Avelingen overal naartoe geweest, dus een paar dagen. En wat staat er nog op die verlanglijstje qua vakantiebestemmingen? Ja, ik ben nu al in Spanje, Italië. Ik ben nu eigenlijk hoe het zeker wat ik volgend jaar wel naartoe doe gewoon. Italië en Spanje, dat is eigenlijk de lijn eigenlijk wat we trekken. Maar nooit meer 19 dagen. Maar vind je 19 dagen geweest, maar nooit meer. Te lang. Dan wil ze naar huis. Nee, maar dat is goed. Ik heb meestal vakantie 14 dagen en dan heb ik nog een week vrij voor bij te komen. Ja. En dan ook maar 2 dagen vrij. Want het weekend stel ik niet met aan, want weekends heb ik altijd vrij. Dat tel ik niet met. En dan heb ik 2 dagen en dat is goed te kort. Maar het moest je genoeg proberen. Dankjewel. Ja. En lekker weer met handjes. Ja. Ja. En, actief. Ja, we houden dit niet langer op, want dat geeft allemaal van die. Ja. Later bij ze toes.